Tijdschrift. Journalist. Ans Wallinga is docent Friesk aan het Drachtste Lyceum Singeland. Maar haar eerste graads vroeg, maar ze tenij ook lesje aan aan de examenklassen VWO. Het eindstation van een jarenlange studie. Alweer Ocean. Maar ze is ook grutsk dat ze met dit diploma ook de studie Friesk weer op een kaart zet had. Het wie een sliepende opleiding. En ja, dat is toch nou een levende opleiding worden. En dat vind ik toch wel heel mooi. Dat daar aan mij werken heeft. Wat is het verlet aan Frieske docenten? In het tweede graadsgebied wel, eerste graadsgebied zitten binnen het volle squalen die het Friesk als examenvak aanbieden. Zou dat uitbreiden worden matten? Dat meer squallen dat als examenvak het Friesk aanbieden? Ja, het is uw taal en daar mag wel eens wat beter aan denken aan jongeren. Een paar woordjes. Wat is lui? Lui, en dat betekent meesken. Dat betekent meesken, ja, inderdaad. Haast 30 jaar wie Ans Wallinga nog docenten veehouderij aan het agrarisch onderwijs. De stap naar het Friesk wie bewust. Doch neemt ze haar zelfs een taal leefhaver en pervast een taalbeweger. Ik vind vooral ook heel wichtig dat leerlingen er aardigheid aan krijgen. Dat is vooral ook een doel. En ja, misschien kiezen ze dan skiën letten en dan zeggen ze van, goh, nou, dat Fries is toch wel aardig. Ik ga eens een AVO-cursus doen.